Goedemorgen. Het is vrijdag. En het is de laatste trainingsdag van vandaag, van deze week. Dus ik heb ook nog andere dingen te regelen. Ik ga even regelen na mijn eten. En dan ga ik trainen. Wat ik vandaag ga doen, ik weet het niet. Ik moet dingen regelen en ik hoop dat het goed uitkomt. Spreek u later. Dit is mijn trainingsontbijtje. Algemeen bekend dan wel. Yoghurt met 2 eitjes. En dat is hem. Nou, ik wens u een prettige dag verder. Goedemiddag. Nogmaals, een goedemiddag. Ik heb vanmorgen weer lekker getraind. En met de Belastingdienst is het gelukkig ook opgelost. Dus ik ben blij. Ja, ik heb vanmorgen alleen maar chest gedaan. En alleen maar mijn benen, mijn legs. Het was vandaag een leg day. Dus kuiten. Dijen. En ja, dat was het. En, maar ik kan wel merken dat ik te veel ben afgevallen in één keer. Want ik was nu wat kon ik wat minder gewicht wegzetten. Dus, maar dat komt allemaal wel. Ik sprak ook nog een bekende. Die vertelde me dat te veel afgevallen en dingen. Hij zei, joh, die sportschool hier wat. Stond meer in de sportschool. Dus, ik heb heel veel, maar heel weinig koolhydraten. Ik heb 4 krekkers met makreel. En zoals u ziet, met gerookte makreel, dat vind ik lekker. Dus. Ik ga even eten en ik stop gelijk mijn cameraatje in mijn zak. Want elke keer beloof ik het en het is schitterend weer voor 18 december. Het is niet normaal. Er staat een beetje wind, maar dat is dan ook alles. Nou, ik ga eten. En ik zie u later. Het is vandaag 18 december. Normaal hoort hier gewoon een sneeuw te leggen. En in de sloot ijs. Het is 12 graden. Wel een stevig windje. Maar het is gewoon lekker weer om te fietsen. We zijn weer aangekomen bij, wat eten we vanavond? Nou, we eten een stoofschotel, een Marokkaanse stoofschotel. En wat hebben we daarvoor nodig? Nou, ten eerste een tjatjien, als je die hebt. En anders wordt het een gietijzeren pan met dikke bodem. En dan hebben we als ingrediënten... Hebben we nodig kipblokjes, een ui, tomatenblokjes, rode wijnazijn, ik gebruik Belgium, katoendom, ginten en paprika poeder en een tomaten van kipbouillonblokje. Twee stengels bleekselderij en een aubergine die gaat in blokjes, eggplant. Dat heb je nodig. Ik ga niet het hele
ding beschrijven. Ik kan het vinden weer op robotswereld.nl/WordPress2. Dus ik ga nu even koken. Goedenavond. Wat heb ik vandaag gedaan? Ik heb heerlijk getraind. Ik heb 15 kilometer gefietst. Ik ben even naar de kapper geweest. Dus de haartjes zijn wel lekker kort. En netjes voor de feestdagjes. Nou, dat heb ik gedaan vandaag. Wat eet ik? Ik eet een stoofpot. Een Marokkaanse stoofpot. Gemaakt in de tzatziki. Heerlijk. Dit is wat ik gebrouwen heb. Daar zit in kipblokjes, tomaatblokjes, bleekselderij, ui, aubergine en een paar kruiden, paprika poeder, kardoen, magenta. Dat zit erin en een blokje, een groentebouillon blokje. En dat laten we gewoon een half uurtje stoven. Maar ja, het hele, als u erin geïnteresseerd bent, het hele recept staat weer op roberswereld.nl. Ik ga vanavond naar een kerstborrel. Ja, ik ga niet vaak altijd weg, s'avonds, ik vind dat niks. Maar ik ga vanavond naar een kerstborrel van een tuin, de Monet tuin. En dat is voor de laatste keer. En ik ga even kijken daar zo. Is er niks, dan kom ik weer vroeg naar huis. Dus. Nou, ik zie u morgen. En ik denk dat ik het cameraatje even meeneem.